weer bij een nieuwe video van Celeste. Ik ga iets maken en knutselen eigenlijk wel. En dat gaat superleuk zijn. Wat heb je daarvoor nodig? Glitterlijm. Plakband. Ja, natuurlijk papier. Ik moet er niet op die tekening laten maken die je maakt voor mijn mama. We gaan aan de start. Ik heb alles en ook nog kleurtjes. Stiftjes. Oké. Wat moet je eerst doen? Ik heb eerst een kartonnetje gedaan. Zo'n kartonnen rolletje van wc. Ik heb mijn glitterlijm een papiertje rond gedaan. En daar ga ik daarmee verder doen. Dan heb je een stiftje nodig. Maakt niet uit welk kleurtje. Ik ga blauw nemen. Dat glitterlijm heb ik niet meer nodig. Ik wil het gewoon even tonen wat ik moest doen. Dan teken ik een oogje. Zo. Oogjes. Dan neem je een ander kleurtje, bijvoorbeeld zwart. Zo. Dan doe ik daarover. Een paar wimpertjes. Dus zo, die streepjes omhoog, omhoog, omhoog. Dan neem ik een ander kleurtje, fluoroze. En dan tik ik een mondje. Er staat altijd zo je hand erin. En een tongetje erbij. En dan kom je dit uit. En dan teken je een strikje hier. Hier met fluoroze. Zo, een strikje dus. Mijn mama gaat vandaag niet storen ook. Ik zei dat ik nog een nieuwe video ga doen. Mijn tv ligt ook niet aan. Ik ga niet mijn kamer rondmaken, maar ja, ik ben weer in mijn kamer. Ik ging vandaag heel veel knutselen. In het vorige filmpje in mijn kamer heb je gezien dat ik al mijn knuffeltjes getoond heb van de vitamintjes. Maar nu ga ik alleen maar knutseldingen tonen. Wat ik allemaal al een keer gemaakt heb. Dus ik heb met een zak, koekendoosje, een petje gemaakt. Zo. Hier zo'n linkske, hier nietjes en hier een haartje met wolkjes papier erin. En dan heb ik dat toegeniet en dan is dat nu dit. Hetzelfde met dit, een knuffeltje gemaakt. En dan nog een paar linkskes, 1, 2, 3, 4, 5 linkskes heb ik zo gedaan. En hier een hartje opgezet. Dus knuffeltje en mijn dumpy mag daarin slapen, dat is mijn knuffel. En als die ziek is, slaapt die hierin. Wat heb ik nog allemaal gemaakt? Ik heb eigenlijk niet meer zoveel gemaakt, want dat zat in een heel grote zak. Maar nu is dat weg. Ik ga hem niet meer bezig zijn met dat. Ik ga dat even laten drogen, want dat stift die moet laten drogen. Gebruik dan zo dingetjes, figuurtjes. Ik heb een figuurtje en ik maak een sneeuwmannetje en ijsblokjes. Ik ga dat eventjes tekenen. Oeps, sorry. Niks aan de hand. Mijn tab is nog heel. Of mijn telefoon, weet ik veel wat het is. Glitterlijm eventjes aan de kant. Dan teken je, dat teken ik, de figuren.
Anders ging ik maar één filmpje. Maar ja, ik heb een blog van dit hele Fevere. En dan maak ik maar één filmpje met mijn slijm. Nogmaals, ik heb evenveel slijm. Niet als mijn eerste filmpje, maar als mijn tweede filmpje. Ah nee, dat was in mijn kamer. Ik had een filmpje van Orbi's mama. Het mocht niet zijn waar ik woonde. Ik woon in Engelstraat. Ik bedoel in de Merelstraat. La, sorry. Soms vergeet ik mijn straat. Zo. Dit is het dingetje. Ik heb er maar eentje tekenen. Dan ga ik... Dit rondje gebruiken van het zonnetje. Zo. En dan nog een rondje. En dan nu zwarte stipjes. Een oranje neusje. En zwarte oogjes. Zo. Zo, mijn kerstman. Kerstman! Het is een beetje Olaf. Maar voor mij is het een Olaf. Ik ga eens Olaf gaan halen. Letter! Olafje. Dit is mijn ijsjes Olaf. Zit niet meer in. En dit is mijn grote Olaf. Hallo, ik hou van warme knuffels. Ik wil een hele warme knuffel van jou. Ah, Olaf. Doei doei jongens en meisjes. Een hele knuffel, een grote hele knuffel van Olaf. Doei. Ik ga eventjes terugzetten. Zie je het? Twee stipjes. En ieder stipje. Een mondje, neusje, oogjes. En een dingetje. Zo. Een hele warme knuffel. Doei. Glitter. Olaf. Oké, ik heb heel veel gekleurd en gekleurd en gekleurd. Nu gaan we weer door naar dit. Je pakt een blaadje en knipt er een driehoek van. Eerst moet ik met... Ah ja, je hebt ook nog schaar nodig. Een schaar misschien. Dan knip je een driehoekje uit. Zo. En dan plak je dat hierin. Zo. Met plakband of met lijm of met wat ik veel moet kiezen. Dus je neemt, zoals ik al zei, een plakkertje.
plakt het aan de kant waar je het gaat hangen. Dan neem je nog een plakketje. En dan stop je dat hier zo in. Zo. En dan neem je nog een plakkertje. Oeps. En dan plak je dat nog een keer extra zo schuin in. Zo plak je dat dan zo in. Dan heb je dat en dan plak je het zo. En de andere kant hetzelfde. Zo. En dan heeft ze een hoedje aan. En dan maak ik nog een bloemetje. Een bloemetje. Ik ga niet met tv aan doen, want ik moet straks gaan koken. Je ziet het al met mijn uniform. En dan knip ik het bloemetje uit. Zo. Dan neem je een plakkertje. Moet niet zo groot zijn. En dan plak je dat hier op. Zo, en dat komt. En ook nog aan de andere desk. Zo, en dan heb je een ventje. En alleen nog... Dan knip je hier bij dingetjes. Zo, en dan heb je hier zo een rokje. En dan plooi je dat dan nog een keer over. Zo, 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 zo. En dan maak je beentjes. En het moet ook van karton zijn. Dus ik knip een beentje uit. Zo. En dan plak je dat dan met plakband.
Zo. En het andere beentje dan nog. Oei, mijn haren. Andere voet is wel een beetje mislukt. Nee, sorry, ik ga maar één voetje kunnen maken. Ik heb mijn andere wc-rolletje nodig. Nou, ik heb geen wc-rol meer. Ik ben heel creatief, maar ik moet eventjes op pauze doen. Doei! Ik heb een wc-rol gevonden op de trap. Oké, daar knip ik nu nog een beentje van. Zo. En dan plak je dat weer zo. Zo. Oei. Wat is het 10 uur? Bon. Dan plak je dat en dan heb je een ventje. En alleen nog de armpjes. En dan knip ik hier ook uit. Nee, dan ga ik uit papier doen. Dan neem je weer een papiertje. Het heeft wel een beetje handschoentjes aan. Zo, en dan plak je dat dan hier zo aan, dan zo. Zo, en dan heb je één armpje. Dan doe je dat ook bij de andere. Ja, de andere is een beetje mislukt, maar dat maakt niet uit. Zo, dan heb je het tweede armpje. Dan plak je dat ook weer omlaag. Zo. Dan heb je een ventje. En dat was het voor vandaag. Ik heb iets heel leuks geknutseld. En het is een ventje. Vraag het aan je vriendinnen als ze mijn video... Allee, dat moet niet. Als ze mijn video vinden. En doe hier een duimpje omlaag. Woehoe! Een duimpje voor mij. En een duimpje voor mij. Oké, ik wil nog één ding zeggen. Ik heb nog iets geknutseld. Ik was het even vergeten. Dit heb ik ook nog een keer geknutseld. Een kader. Mijn cakeje. Sterretjes. Hier sterretjes. Hartjes. Bolletjes. En nog andere bolletjes. Oké, deze aflevering video vond voor vandaag. En als je mee wilt kijken,
Als je mijn andere twee wilt zien, ga dan gewoon naar DJ Lefevre. En dat was het voor vandaag. Doei! Jullie denken, waar, hoe komt ze aan een blog? Maar mijn papa heeft dit betaald en heeft daar een blog op gezet. Doei!